Goedenavond, welkom bij Omroep Zeeland. Fijn dat u kijkt. Zondag 11 december alweer. We beginnen met het Zeeuwse nieuws van vandaag. Voor haar inzet voor de LHBTI-gemeenschap heeft Partij van de Arbeid-raadslid Marjolein Sinke van Rijmerswaal de roze roospeld gekregen. Ze krijgt die van het landelijk roze netwerk van de partij. Dit was een totale verrassing voor mij, maar wel een hele mooie verrassing. De landelijke waardering voor haar standpunt is opvallend, want binnen de lokale Partij van de Arbeid ontstond eerder dit jaar een flinke rel over een zin over gender in het coalitieakkoord. Het is niet gelukt om deze zin te verwijderen. Maar we gaan gewoon met opgeheven hoofd verder de toekomst in. En ik zal blijven strijden voor de gelijkheid van mensen. Een wethouder stapte op en de PvdA verdween naar de oppositie. Het wordt haar nog altijd kwalijk genomen. Mijn fractiegenoot en ik gaat goed. Maar we moeten de scherven toch weer zien op te pakken. Maar de speld, die zal ze dragen. Overal. Ik ga deze met trots dragen. Ook in de Raad van Rijmerswaal? Ja, absoluut. Daar zeker. Je mag wat sneller, je mag wandelen, je mag... De Gold trainingsgroep van atletiekvereniging Dynamica uit Vlissingen viert dit jaar zijn 10-jarig jubileum. Het ledenaantal van de groep, die voornamelijk bestaat uit 60-plussers, is in de loop der jaren enorm gegroeid. 10 jaar geleden ging ik met pensioen. Toen zijn we op een bepaald moment gestart met 8 gepensioneerde mensen die dus mee gingen lopen. Langzamerhand is dat gegroeid in de loop der jaren en nu hebben we 82 deelnemers. Gold staat voor Groep Ochtendlopers Dynamica. Iedere dinsdag wordt er samen getraind. De een loopt wat harder dan de ander, maar samen een bak koffie na afloop is minstens zo belangrijk. We hebben een pot voor lieve leed. Als er zieken zijn, ernstig zieken of zwaar geblesseerden, gaan we daar langs met een fruitmandje, eventjes op bezoek. Maar hij was 10 kilo afgevallen. Op die manier proberen we dus die verbindingen, die samenhorigheid in de groep er te laten zijn. Het belangrijkste voor mij is de regelmaat. Want er is eigenlijk geen argument om niet te gaan. Er is geen slecht weer, alleen maar slechte kleding, wordt wel eens gezegd. Iedereen is in elkaar geïnteresseerd. En dat is ook, denk ik, ook het voordeel van op de baan lopen. Ga je buiten de baan, de snelle die zijn weg en de langzame sjok ergens achteraan. En hier kom je elkaar continu tegen, er is plaats voor iedereen. Maar hoe zit het met de conditie van de rest van Vlissingen? 65-plussers konden dat het weekend laten testen. De oefeningen die ze moesten doen waren speciaal ontwikkeld voor deze doelgroep. Traplopen, daar testen we voor hoe ze dat op dit moment nog kunnen doen. In en uit een stoel, zitten en staan. Dat soort activiteiten die in het dagelijks leven terugkomen, testen we en adviseren we ze over. Het hoofddoel van deze fittest is om een gezonde levensstijl te bevorderen. Want naarmate je wat ouder wordt, gaat de achteruitgang plaatsvinden. En door te blijven bewegen kun je dat niet. Je kunt het niet helemaal verhelpen, maar je kunt het wel remmen. Je kunt het verminderen. Dus blijven bewegen is essentieel voor de mensen in de leeftijd van 65 plus. 3, 2, 1 en stop. Ja, het viel hartstikke mee. Sport u wel eens? Nee, ik sport nooit. Nee, ik heb heel vroeger wel eens gezwommen, maar daar is het bij gebleven. Ik vind sport gewoon niet leuk. Dat is misschien ook de reden dat maar 400 van de 11.000 uitgenodigde 65-plussers meededen aan deze vrijwillige test. Het is kennelijk niet eenvoudig deze doelgroep te bereiken. Wat we met de gemeente nog eens gaan bespreken is hoe we nou die mensen kunnen gaan bereiken die het echt nodig hebben. Die denken van ik weet wel dat ik te zwaar ben, ik weet wel dat ik niet lekker in mijn vel zit. Misschien moeten we ze niet uitnodigen, misschien moeten we ze er naartoe. Even eruit pissen en stop maar. Ik merk dat ik een beetje met een smaal hier voor de camera sta, maar in zekere zin zit er dus een tristesse ondergrond achter. Want we moeten plaats maken voor een appartementencomplex, want daar zijn we goed in binnensteden. Kunstplatform Hulstart is vanaf volgende maand dakloos. De ruimte waar ze de afgelopen 2 jaar zaten, moeten ze verlaten. En als een soort protest en roep om een geschikte nieuwe ruimte werden de ramen bij de opening van de laatste expositie zwart geschilderd. Alle ramen worden zwart als een soort symbool van ja, de tent gaat dicht. En om te laten zien dat de kunst in Hulst op zwart gaat. Want met het einde in zicht is er dus nog geen nieuw onderdak gevonden. Hoewel de gemeente wel plek heeft aangeboden. Ja, de deurluid. Ja. Het is goed dat je dat even zegt, maar wij gaan niet in de deurluid zitten. U zegt het echt zo van, nou, hoe durven ze dat te Ja, hoe durven ze dat te doen? Ja, dat vind ik echt inderdaad. Want
Het is toch eigenlijk meer een sportzalencomplex. En natuurlijk, er zit een theaterzaal in, waar ook van alles gebeurt. Maar nee, dat is geen optie voor ons. En daarom bereiden ze zich voor op een heel andere toekomst. Want het kunstplatform speelt nu met de gedachte om dan maar te gaan zwerven door de stad, nu ze dakloos worden. Concreet zijn die plannen nog niet, maar ze hebben dan ook nog een kleine maand. Want de huidige expositieruimte is nog maar tot 30 december open. En voor het sportnieuws is hier Jan-Jaap Corré. Straks in Omroep Zeeland Sport hebben we beelden van de laatste wedstrijden van Hoek en Kloetingen voor de winterstop. In de derde divisie speelt Hoek tegen Rijnvogels en Kloetingen speelt in Waardenburg tegen WNC in de vierde divisie. Ook atletiek, de Den Inkelcross in Kruiningen. Kijken dus straks naar Omroep Zeeland Sport. We hadden vandaag te maken met veel bewolking en het werd daarbij maximaal 1 à 2 graden boven het vriespunt met een zwakke tot matige zuidenwind. Er waren wel een aantal buien, ook met sneeuw, maar die zaten vooral boven zee en die hebben ons daardoor niet bereikt. Vanavond en vannacht beginnen we met bewolking, maar vanuit het oosten krijgen we geleidelijk een aantal opklaringen. Het vriest dan vannacht licht met minimumtemperaturen tussen +1 en -3 graden en een zwakke zuidoostenwind. Ook morgen hebben we een zwakke tot matige zuidoostenwind. De zon komt geregeld tevoorschijn en het wordt maximaal 1 à 2 graden. De dagen daarna schommelen de temperaturen overdag rond het vriespunt en 's nachts liggen de minimumtemperaturen tussen -2 en -5 graden. Vanaf woensdagavond neemt de kans op enkele buien of buitjes toe en dat zou heel goed eens in de vorm van wat sneeuw kunnen zijn. Tot zover het nieuws van vandaag. Blijf op de hoogte via onze app en onze website. Nog een hele fijne zondagavond en graag tot morgen.